Op de Rietveld School vond vandaag de officiële kick-off en ondertekeningsceremonie plaats van UNICEF Asturia Partnerschap voor Gezonde Leefstijl. Dr. Aloysius Kunchibihari gaf tijdens zijn toespraak aan dat de gezondheid van kinderen in Suriname in gevaar is. In Suriname is de gezondheid van onze kinderen in gevaar. In 2019 wil ik jullie vertellen waarom. In 2019 waren 8 van de 10 sterfgevallen, dus mensen die doodgaan, 8 van de 10 mensen die doodgaan, waren ten gevolge van niet overdraagbare aandoeningen, die we kennen als NCD's. Een van de risicofactoren van NCD's is ongezond gewicht. Dat weten we, overgewicht. Jullie weten wat dat betekent, kindertjes? Mensen, kinderen die te zwaar zijn, noemen we dat. Nou, als ik je zeg dat volgens PAHO in 2022 1 op de 5 kinderen in Suriname een overgewicht hadden. 1 op de 5. En 1 op de 3, kan je zeggen, 1 op de 5 hadden overgewicht, ja. Wij noemen dat, we kunnen het verdelen onder obesitas en overgewicht. 1 op de 5. De aanzienlijke toename van NCD's, en we kennen allemaal de sociaal-economische impact, heeft geleid eigenlijk tot de dringende noodzaak om programma's voor gezondheidsvoorlichting, bevordering te starten, te versterken. Om de bevolking te beïnvloeden en te motiveren om een levensstijl te ontwikkelen die bevorderlijk is voor hun gezondheid. Kinderen, ongeacht hun omstandigheden, moeten de beste start krijgen in het leven, ongeacht hun omstandigheden. Er zijn aanwijzingen dat levensstijl en gedrag die tijdens deze leeftijd wordt aangenomen, ook in de volwassenheid aanwezig kan zijn en kan blijven dus. Het aanleren van een gezond gedrag is gemakkelijker en effectiever tijdens de kindertijd dan ongezond gedrag tijdens de volwassen leeftijd proberen te veranderen. De RGD erkent dat alle omgevingen waar kinderen leven, leren, spelen een enorme invloed hebben op hun levensstijl. Dat geldt niet alleen thuis, maar ook op de school. Scholen worden erkend als een belangrijke sociale omgeving voor het bevorderen en aanbieden van onderwijs over gezond levensstijl en een groot aantal kinderen uit diverse etnische groepen kunnen hiermee bereikt worden. Daarom lanceerde RGD eigenlijk met steun van UNICEF dit programma I'm Healthy, Fit and Fine, gericht op de basisscholen. Wat we doen eigenlijk is via PowerPoint presentaties, meer met beeldmateriaal, video's, dat we op interactieve manier de kinderen bereiken, communiceren met de kinderen, interactief. Dus niet alleen staan voor de klas en vertellen, echt met beeldmateriaal gebaseerd op de Surinaamse context. Dat doen wij. En dat is aantrekkelijker voor de kinderen. Natuurlijk, UNICEF was als partner, heeft geholpen aan de presentaties. En natuurlijk ook hebben enkele leerkrachten geholpen om deze presentaties te ontwikkelen. Natuurlijk hebben we ook promomaterialen ontwikkeld, bekers voor de kinderen, folders voor de kinderen. Zelf hebben we posters ontwikkeld voor de scholen met onze boodschap. De ouders van de leerkrachten worden ook, van de leerlingen worden ook bij betrokken. We hebben een link ontwikkeld zodat ze feedback kunnen geven. Wat is het gedrag van het kind thuis na zulke sessies? Dat doen wij ook. Die feedback analyseren we. Dus ouderparticipatie. En dit programma is verder gepromoot omdat de algemene bevolking ook een beetje bewust wordt wat we doen met de kinderen. We hebben het gepromoot in verschillende talen en op diverse televisiestations. Ik kan ook zeggen dat tijdens de gezondheidsbeurs in NIS tussen 1 en 5 juni hebben we zeker daar ook die sessies afgedraaid waarbij we zeker 200 kinderen hebben bereikt. En wie waren ook geïnteresseerden daar? De ouders, volwassenen zelf zijn komen participeren. En dat vond ik prachtig. Wat willen we bereiken? We willen meer kennis bij de kinderen over een gezond leefstijl bevorderen. En natuurlijk preventie van chronische ziekten. We weten NCD's is een probleem in Suriname. En natuurlijk willen we ook indirect de ouders beïnvloeden.
Ik kan jullie zeggen dat we vanaf 14 november, dit programma is gelaunched op 14 november door de minister, Werelddiabetesdag, door de minister van Volksgezondheid, de directeur van RGD, DNA-leden, mensen van UNICEF waren erbij, ministerie van Onderwijs mensen van Onderwijs waren erbij. We hebben het gelaunched en vanaf de launch tot en met 10 juli hebben we 204 scholen bereikt. 204 scholen, ongeveer 18.000 kinderen hebben bereikt. Dus het is een continue programma. De RGD zal met UNICEF als partner dit programma voortzetten, zodat de kinderen gesterkt, gesteund voelen om een positieve relatie met een healthy lifestyle op te bouwen en gezonde, geïnformeerde keuzes te maken. Daarna zei Mario Mirhai, directeur van Assyria, het volgende. Assyria is very grateful to contribute as a partner to a well-developed program through UNICEF and RGD, Suriname. Our contribution is small, but we're very proud that we've been selected by a renowned organization like UNICEF, who does great work worldwide, and also become a partner of a public entity like RGD, who is present regionally in Suriname and does very good work, bringing healthcare in territories and regions in Suriname that where healthcare is not available, or territories that are not easily accessible. And I think this is an example of how public-private partnership can also take place in a successful way. I am also happy to see that we're not only engaging the children, but that we're also engaging the primary and the secondary teachers of these children, parents and the school teachers, because together, and as a matter of fact, the whole society has a responsibility to educate and prepare the future, because we have dit van oil and gas gehoord. Iedereen praat over oil and gas, right? So oil and gas is gonna bring a bright future for Suriname, right? But what do we need for oil and gas? Smart, healthy people, because our workforce will have to increase. And you guys are the future of the country. De eerste olie gaat pas over 3 jaar uit de grond komen. Maar tegen de tijd dat jullie afstuderen, zijn we een bloeiende olie-economie. En dan hebben we veel slimme mensen nodig. Smart people, healthcare professionals, technicians, lawyers, anything. And you guys are going to be those people, because by that time I'm going to be retired. Even maybe one of you might be my replacement of the future, right? So, Assyria is very proud and happy to be here. We doen dit graag. We also want to be a sustainable partner of this program. That is our commitment. Maar ik wil een beroep doen op de mensen die een actieve rol spelen bij het programma. Ouders, leerkrachten, but also the children. These programs require a lot of time and effort, but also money. Money that can be utilized in many ways, but that is now being utilized to invest in the health of the future of Suriname. And I want to ask you to help us keep this a sustainable program. Everything that we teach, let's try to make it a sustainable thing, so that for the future, the program can be sustained, and that we're not only for generations now, but for future generations. We can have a healthier society. The RGD representative shared some concerning statistics with us. As we as land welvarend willen worden, if we want to become a more developed country, we need to work on these statistics as well and improve them. Assyria has committed itself as one of the SDG partners in the country, one of the 11 companies that wants to help the government reach the SDG goals of the country. SDG is health and youth, and we want to make sure through this partnership that we, in a sustainable way, work towards a healthier population, because we believe a healthy population is the foundation for the road to a more developed population. UNICEF Deputy Representative Javier Cordoba zei daarna het volgende. This partnership with Assyria represents a shared commitment to improving the health and the well-being of children across the country. At UNICEF, we believe that the responsibility to protect and promote the well-being of children does not lie with one institution alone. It is a shared responsibility of all of us. And that is why forging a strong, purpose-driven partnership is not just a strategic choice for UNICEF, but a core part of our mission.
aimed at improving the lives of every child. This collaboration builds on growing engagement with the private sector. Since last year, we have been working closely with other companies to raise awareness about mental health, for example. We are now also in discussions with other companies to promote early childhood education. And I think that these collaborations are all part of UNICEF's broader commitment to bringing together diverse partners around a common purpose, creating a better future for every child and addressing the challenges they face. Our efforts today focus on the health challenges children in Suriname face. Too many children still face preventable health risks. As the coordinator of the Healthy Lifestyle Program was mentioning earlier, non-communicable diseases are increasingly affecting our youngest population, such as cancer, diabetes, and cardiovascular conditions. Even among adolescents, among young children aged 10 to 19, 16% are overweight or obese, and almost half do not get enough physical activity. And 1 in 7 is also, and this is a very important topic, is struggling with mental health challenges. Good health is indeed the foundation for every child's development. Children who eat well, stay active, and feel mentally supported are more likely to thrive both physically and emotionally. They concentrate better in school, build stronger social skills, and are more resilient to life challenges. This is why we are so proud to have worked alongside our partners such as RGD to promote healthy eating, regular physical activity, and good mental health, starting right in the classroom.